Ik gebruik nu cryptomunten om de steun over te schrijven. Hoe gebruik je crypto? Ik ben een oldschool kerel. Binance. Oké. Volgende week doe ik een storting als test. Het is maart 2022 en Daniel Wu, een Chinees spion, en Vlaams Belang-politicus Frank Creyelman bespreken hoe ze vanaf nu hun geldzaken gaan regelen. Een gesprek dat weinig aan de verbeelding overlaat. There was open conversation about payments, about ways of payment. There were even physical meetings, in-person meetings. So I would describe that as a typical conversation between a handler, intelligence agent on one side, and an asset who's willing to help and to cooperate on the other side. Er zal een tussenkomst zijn van Tom van den Driessen of Philippe de Man, leden van het Europees Parlement, over de reis van Macron en Scholz naar China. Heb je al met hen overlegd? Moet ik je advies over het onderwerp sturen of heb je dat al? Ik heb ze een paar ideeën gegeven, maar alles is welkom. Het zal een aanval zijn op de Europese leiders. Van kritiek op de betogers in Hongkong tot de onderdrukking van de Oeigoeren minimaliseren. Alles wat de Chinese agenda helpt, is welkom. Maar het ultieme doel van China is Europa en Amerika uit elkaar spelen. En voor wat, hoort wat. Speaking about significant money all in all, if you consider that we're talking about 3.5 years, there are several amounts mentioned in the chat. It's basically one time 6,000 euros for one task, one time 10,000 euros for one task. En opvallend, ook de broer van Frank Creyelman, Steven Creyelman, lijkt betrokken in de Chinese beïnvloedingscampagne. Hij is voorzitter van de Kamercommissie Leger aankopen en heeft toegang tot gevoelige informatie. Actually, the Chinese intelligence official in the conversation references a German parliamentary inquiry brought forward by Alternative für Deutschland on the topic of Hong Kong and activists in Hong Kong, and asked Mr. Creyelman if it's possible to copy that in Belgium. During the conversation, it comes up that it could be done perhaps through his brother. And interestingly enough, around 2 months later, we see this inquiry, basically the same we saw in Germany, on the same topic, sometimes the exact same wording, brought in Belgium. Voor Vlaams Belang en Creyelman, hier als waarnemer tijdens het illegale Krimreferendum in 2014, is het niet de eerste keer dat er controverse is rond vermeende banden met dubieuze regimes. Er zijn connecties met Rusland, de gewelddadige Griekse neonazistische partij Gouden Dageraad en het omstreden bezoek aan de Syrische dictator Assad, samen met kopstuk Philippe de Winter. Ik beschouw Assad als een bondgenoot in onze strijd tegen de islamitische staat. I think the Chinese side was rather opportunistic in approaching this topic by seeing who actually is open for authoritarian regimes to work with them. And it's not only Mr. Creyelman, but it's many sources they use. And I think it's hard to overstate the long-term danger, especially if you have in mind that we only see, one mosaic of the big picture here.